5 van deze deelnemers onder Spulweek in Appelskeer kunnen hier alleen nog maar wezen omdat de rekken door de stichting leergeld betellen wordt. Geen nijverskinsel voor de vrijwilligers hier. Er wordt ook al een soort dien om de drempel voor deelname zo leeg mogelijk te maken. Nou worden alle banden al een beetje geholpen, want de bijdrage is heel leeg. De hele stichting draait op vrijwilligers die er nou om rennen. Maar je hulp van de middenstand uit de regio die een warm hart draagt en spullen voor sponsorbedrag houdt. En de gemeente die houdt nog een keer een bijdrage voor alle banden. Omdat de gemeente gewoon het een heel goed initiatief vindt wat al meer dan 45 jaar draait. Toch kunnen gewonouders de bijdrage van €20 net missen. De stichting Leergeld is er dan om die rekken te betalen. De binnenmeesten die hebben een weekgeld van €50 en dan binnen 2 tientjes is natuurlijk een hele grote geld. Wat opvalt is dat heel iets meer mensen deze help neder gaan. En dan gaat het net om een peerbaan. Dan heeft het al snel oer tientallen procenten. En aan hoeveel band help je hem dit hier? Dat zal zo rond de 400 band wezen. We hebben hem! Yes! Oké. Wat er nou uiteindelijk van betelt, duidelijk is wel dat de band er echt maar holpen binnen. Wat de band van deze Spulweek in de Bosk vinden, liet hem vanzelfs wel wat rieden. Nou, de spelletjes. De spelletjes. Wat voor Je kan hier lekker in een bos spelen. Ja. Ja, en de tussenuurspelletjes zijn ook leuk. De band had geen idee wat de voor haar een avontuur betelt. En dat is misschien maar goed ook. Ik denk net dat dat voor de band zin had. Die moet gewoon lekker ontspannen weekend hebben. En net het idee had dat ze oors binnen dan de rest. En gewoon lekker flingeren. Vraag bleef wel hoe het kind dat er in een safvolle verlet is van help. De doelgroep wordt groter, dat merken we. De doelgroep kan dus ik beter vinden omdat er ook wat meer publiciteit om is. En de regelingen binnen EXA dat de gemeenten wat meer aan jermoederbestrijding doggen. En dat ik bij elkaar doggen via de stichting Leergeld. En de help wordt weer jerk.